Ja, mogen we? Loop. Zo Willem, het is vandaag 27 januari. En Lubbers zou vandaag verschijnen in de rechtbank, hè, om voor jou te getuigen. Dat is waar. Hij zou voor de tweede keer komen. Ja. Maar die advocaten van de staat die doen al het mogelijke om mijn zaak te vertragen. Ja. En hebben een trucje bedacht. Zodat het weer 3 maanden kan worden uitgesteld. Ja. Namelijk, ze willen eerst nu dat de rechter besluit welk voorschot hij toekent, ja, op het proces. En dan gaan de verhoren weer verder. Oké. Okay. En dat is naar aanleiding van de rechter die verleden keer zei... gaat u maar eens nadenken over een voorlopig voorschot. Juist, ja. Wat grote woede bij de landsadvocaat opleverde. Die vroeg zich af aan wiens kant de rechter stond. Nou, die landsadvocaat, meneer Den Hertog, maakt het nog mooier. Die zei tegen de rechter, rechterpunt... bent u nu de 4e advocaat van de heer Oltmans geworden? Okay. Nou ja, dat was dus heel vreemd, ja. We hadden afgesproken daar te gaan filmen in Den Haag... maar dat ging dus niet door. Toen dachten we, kom... laten we eens naar het geboortehuis van Willem gaan. Mm-hmm. Waar zijn we hier, Willem? Nou, dit is Bos en Duin, tussen, ja, Bilthoven en Zeist. En hier heb ik mijn jeugd doorgebracht. Juist. Dit is de Horst. Dat is een huis gebouwd door de architect De Basel. Ja. En dat hebben wij tot 48 in bezit gehad. Toen zijn mijn broers en ik naar het buitenland gegaan. Zij naar Zuid-Afrika en ik naar Amerika. En toen hebben mijn ouders het verkocht en zijn ook naar Zuid-Afrika. Juist. Het is wel van een grote symboliek dat we hier voor het hek staan. Achter een hekje verboden toegang. Want we hebben contact gehad met de eigenaar van het hapant. En die had liever niet dat de heer Oltmans met een cameraploeg nog eens terug ging naar voren. Ja, maar misschien is hier ook een beetje misverstand in het spel. En ik kan me dat ook wel voorstellen dat ze dat liever dan niet op televisie hebben. Want ik ben een controversieel baasje. Ja. En dan hebben ze eindelijk zo'n prachtig huis. En dan is dat natuurlijk vervelend om dat meteen in de publiciteit te krijgen. Ik begrijp dat wel. Ik ben blij dat je zo bekwaam op de vlakte weet te houden. Maar laten we toch eens even over het huis hebben. We mogen nou niet, ja, naartoe. Dankzij. Maar we filmen hier. Nee, niet meteen de zoon des huizes die buiten de camera staat toe te kijken, lastig vallen. Met je opzenende fantasie. Daar hebben we nu geen tijd. Hoewel, nou, je mag dat Bas, draait altijd je door. Je mag Bas even laten zien. Hallo Bas. Goedemiddag, wij gaan weer terug. Nou, dat is toch. Dat kan je toch niet zomaar langsheen lopen. Ja, ik was met een serieuze documentaire over jouw leven bezig. Ja, ja. Ja, met het jonge grut waarin jij je verdiept altijd. Mag ik even nou, deze niet kant altijd, op? Maar die als kant het op kijken graag. Als de wat heren zien wij hier voor ons, Willem? Het glas en lood is eruit, maar verder is het betrekkelijk ongeschonden, het is, dacht ik. Of... Het heeft een andere allure gekregen. Het is niet meer het huis wat het was. Maar ja, dat zal iedereen zeggen die er... Kijk, het was met klimop helemaal. Hè? En er waren rozenbeddingen en er waren zonneweringen. En glas en lood. En alles was met glas en lood. En als dan de Amerikanen gebombardeerd hadden Soesterberg... Ja. Dan vloog al het glas en lood eruit en mijn vader liet het iedere keer weer netjes terug. Juist. We praten hier over een huis met 21 kamers, meen ik, hè? Ja, het zal tussen de 18, 19, 20, ja, zoiets heeft het. En nou is het aardige wat ik begrepen heb, is dat er, ondanks zoveel kamers, dat er weinig... gemeenschapsruimte was in die zin dat er geen woonkamer was eigenlijk. Nee, dat ontbrak wel. Want we hadden allemaal onze eigen kamer. Als je er stond beneden in de muziekkamer Vleugel en ik had een piano boven op mijn kamer, dan kon je elkaar, je stoorde elkaar niet. Zo groot was het. Het is groot genoeg daarvoor, ja. Nou wil ik heb je memoires gelezen. Nou wil ik een voor de kijker een beetje een beeld schetsen van wat voor gezin jij uitkwam. Hè? Even voor de goede orde. Jouw vader was advocaat. Ja, en chemisch ingenieur, ja. En jouw moeder deed aan muziek. Ja, had oudtalig gestudeerd, ja. Ze speelde viola, maar had conservatorium afgelopen, ja. Goed. Ja. Ze was hier gaan wonen omdat ze op de zandgronden moesten leven? Ja, ja, ja. Het vocht in haar knieën, of? Nou, we woonden in Maarsen bij de kininefabriek en dat was te vochtig. Dus daarom okay. Hebben ze toen dit gekocht. Kininefabriek, jullie familiekapitaal werd gemaakt in de kinine, dacht ik, hè? Ja. Via mijn moeders vader, grootvader van der Woude. Juist. Die de kininefabriek opgericht heeft met Homan van der Heijden en Tom van Lingen. Ja. En die dus de eerste goede malaria-pil op de precies, markt. Precies, ja. Maar vergeet niet, we hebben die kinabom vanuit Bolivia naar Java gebracht. Juist. En die hele kina-industrie is eigenlijk ook door Nederland. We hebben niet alleen slechte dingen gedaan in de koloniën. We hebben daar iets zeer constructiefs opgezet. De javaan wordt geknecht, maar daar was Kini. Nou ja, hij kreeg 2 cent. Hij kreeg 2 cent, dus dan moet hij ook niet klagen. Nee, inderdaad. Nee, maar dat was toen een hele hoop. Hè. Goed. Even terug. Wat voor gezin? Jouw moeder, las ik,
dwong jou wel eens om te musiceren. Ja. Terwijl je broers dat niet hoefden, want die hadden minder talent. Ja, en ik was natuurlijk een dom kind. Dus ik dacht, dat doet ze om het te pesten. Hoezo was je een dom kind? Je was de middelste, hè? Ja, maar ik vond dat heel dom om dat zo te interpreteren. Want ik heb van niets in mijn leven zoveel plezier gehad als van muziek. Ja, maar waarvoor ben je dan geen muzikant geworden? Omdat ik, in der Beschränkung zeigt sich der Meister. Ik vind, je wordt of, Rubinstein, ja. Of je blijft gewoon strijkkwartet maken omdat je het leuk vindt. En ik heb het altijd als een hobby gezien, maar een onmisbaar hobby. Maar je moet je moeder gehaat hebben op het moment dat jij niet buiten was. Op dat moment, nou gehaat niet, maar ik was altijd met haar in conflict, want ik dacht dat het een soort straf was dat ik muziek moest doen en de anderen niet. Ja. Maar ze heeft me later uitgelegd, toen ik volwassen was, dat ze dat deed, omdat ze wist dat ik muzikaal was. En ik ben daarvoor niet zo dankbaar geweest als het feit dat ze mij die muziek heeft bijgebracht. Goed, een van de dingen die je ook in je memoires zegt, is dat je wat je haatte aan je ouders, waren de ogengevechten die ze voerden. Nee, dat heb ik denk ik niet geschreven. Jawel, nee. Dat heb ik wel. Ik heb een letterlijk citaat. Ik wil het wel tevoorschijn halen. Nee, doe niet. Maar dat weet ik niet. Maar het straffende blik herinner ik me wel. Ja, maar dat hebben alle ouders. Dat is niks bijzonders. Dat vind je dan als kind erg. Maar nu, ik kijk er nu anders tegen. Ja, ik zie je nou een beetje gereserveerd worden, maar... Ik ben nou een milde oude heer. Jawel, maar ik heb toch het gevoel dat jij emotioneel tekort bent gekomen in jouw jeugd. Dus als ik je memoires lees. Nee, want ik had een beschermengel. Ja. Ik werd in huis gedaan bij een dame in Baarn, juffrouw Buren Boekhout. Hoe oud was je toen? 12. Juist. En die ook dus 10 jaar later door de koningin werd aangetrokken om Beatrix op te voeden. Dat is eigenlijk de mevrouw geweest die mij erdoor getrokken heeft. Willem, die rusteloosheid en ook altijd dat in protest tegen je ouders. Hoe moet ik dat nou duiden? Weet ik niet. Dat zou een gedragskundige misschien goed kunnen beantwoorden. Oh, maar... Je hebt nu de leeftijd als onderscheidsbereik, je hebt daar vast over nagedacht. Ja, nee? Het was heel moeilijk het was heel moeilijk, zoals voor de meeste jonge mensen dat heel moeilijk is, om een bepaald beroep te kiezen, om een bepaald richting te geven. Ik was opgeleid voor diplomaat op Nijrode. Ja. Ik had dat voortgezet in Amerika, in de Yale University, en ik kwam terug en ik had grote moeite. Ik dacht, ik word nooit diplomaat. Ja. En het is eigenlijk Henk Hofland geweest die mij letterlijk gered heeft uit dat Blommen van der Aa gedoe, van die bromfietsen. En mij gehaald heeft naar de redactie Buitenland van het Handelsblad in 1953. Even terug een paar dingen. Als we het over Nijrode hebben, daar ben je vanaf 46 geweest? 46, 48, de eerste lichting, ja. Je bent dan iemand die veel bezwaren maakt tegen het lesprogramma, terwijl je zelf niet uitblinkt door voldoendes. Je drukt met diplomatiek uit? Nee, druk jij je maar lekker diplomatiek uit. Ik haalde alles. Nou, daar worden andere berichten over. Maar goed, dit eventjes terzijde. Ja. Of was het zelf? Had je zelf problemen met cijfertjes op school? Willem. Nee? Ateneem klantje? Nee, absoluut. Nee, wat we nou krijgen? Nou, toch zeg, kom. Ja, goed. Meteen weer pareren op zo'n manier. Kom, luister. En toen? Nou, nee. Wat ik typerend vind, wat er dan gebeurt, is op een gegeven moment dat jij je beklacht doet bij meneer Pressman, ik meen, van de KLM. Ja, we hebben de rector gewipt, want dat was een absolute ramp. Dus de rector, daar had je het niet op en die wordt vervolgens, omdat je niet eens meer met zijn lesprogramma, et cetera, wordt hij dankzij jouw interventie bij iemand anders, wordt die man van zijn taak ontheven. Ja, dat is wel gebeurd, ja. Maar Willem, hoe moet ik dat nou voor me zien? Nou, van de gegoede klasse die een eerbiedwaardige middelbare leraar het brood uit de mond stoot? Ja, maar dat was een boer, die vent. En het was een hengst. Een hengst? En daar ben jij toch niet tegen? Wat is dat nou? Nou, het was een man die je daar niet moest hebben. En dat hebben we Plessman zo goed uitgelegd dat hij werd ook een jaar later vervangen. Nou, een half jaar later is hij vervangen. Ja. En daar is er voor in de plaats gekomen meneer Postma, die heeft er 35 jaar gezeten. Ja, maar ja. Daar heeft de koningin en vaderland de dienst mee bewezen. Ja. Goed, ik vond het een aardig voorval. Ja. In diezelfde tijd, Henk Hofland leerde je kennen, die kwam hier voorrijden met de auto met de limousine met de chauffeur. Ja, ja.